Daar gaan we dan. Barcelona, Manchester United. Barcelona. Ja, het levert allemaal geen fluit op, maar ik zeg het ook. Ja, Barcelona. Ja, alle 3 Barcelona. Manchester City, de Spurs. Manchester City. Ja, ik zou het liefste de Spurs zeggen, maar zonder Harry Kane... en ik heb gisteren die De Bruyne weer zien spelen en die Sané. Ach, wat waren die goed, zeg. Hè? City, zeg jij. Wat een voetballers, joh. Ja. Die lul zet ze op de bank daar in Londen. Hè? Het levert niks op, hè? Als Wat? je Nee, City zegt. nee, maar ik heb verleden week gegokt en dat levert ook niks op. Nee. Ja, maar Spurs, oude reus, die... nee, iemand. dat gaat echt, Kunnen die niet gelijk... Nee, zonder Kane redden ze het dat niet. gaat echt niet lukken, nee. Nee? Nee, die speelde gisteren een wedstrijd weer, jongen. Tegen Crystal Palace was het, hè? Ja. Maar, waanzinnig. Ja, maar hoe heet die Maura of zoiets? Die Maura zelf of zoiets scoorde er 3 keer dit weekend. Nou ja, goed. Ja. Ik zet een gelijkspel en jullie zeggen allebei City. Ja. Ik zeg gelijkspel. Juventus-Ajax. Nou, ik twijfel heel erg, maar dat deed ik ook tegen Bayern München tegen Real Madrid. En toen was ik zo verrast door Ajax. Ik twijfel nu weer, Oh jee. maar ik kies toch voor Ajax. Maar dat zal mijn Nederlanderschap zijn. Ja. En jij? Ja, wat ik hoop en wat ik denk. Ja, dat is het verschil. Dat heb ik ook. Nou, wat hoop je? Ik en denk wat dus denk je? Juventus. Ik denk 3-1. Voor Juventus. En ik hoop 1-1. Ja. 1-1 wordt het. Ja? 1-1? Wordt Doe maar 1-1 dan. Gelijkspel. En wie gaat er dus door? Jij zegt Ajax gaat door. Alle 3 zeggen we Ajax gaat dan door. Ja. Ja? Nou, dat is eigenlijk een beetje... Mag jij hoop. zeggen wie de penalties gaat nemen? Nou, noem ze even op, die 5. Hup, Tadic. kom maar, Wilfred. Tadic. Sier, Nee, ik zeg Ajax gaat door. Ook gelijkspel. Huntelaar. We hebben een app.